Jan en Zwaan, 45 jaar in het vak, dat is onnoemelijk lang. Ja, dat is het beste, hè? Er zijn er niet zoveel, denk ik, die dat halen of nog halen moeten. Nee, weet ik niet, maar... En ja. hoe is het zo begonnen 45 jaar geleden? Nou, we hebben elkaar ontmoet, zeg maar, omdat de ouders van weerskanten ook in de muziek zaten. En toen kwamen wij elkaar tegen en toen zijn we met z'n tweeën verder gegaan. En dat is uitgelopen op een verkering, zeg maar. En later dus een trouwerij. En vandaar in 61 zijn we begonnen. Toen had je qua apparatuur niet anders dan een accordeon bij je. En nu moet je een hele installatie meenemen en licht en dat soort dingen. Dus daar zit nog wel een beetje verschil in. Ja, we hadden eerder de accordeon achter op de fiets. Moet je je voorstellen, dan ging je de hele regio af met die accordeon op de fiets. En als het nog slecht weer was of niet, maar je ging erdoor. Dat was zomaar zo en dan kwam je s'nachts ook laat thuis. En nou 45 jaar, dat afgelopen week een waanzinnig feest in Rolde. Ja. Met heel veel collega's. Ja. Hoe was dat feest? Dat was een fantastisch mooi feest. Gigantisch. En ook, wat je ook van de andere mensen en andere artiesten allemaal hoort. Het was allemaal super gezellig en super voor elkaar. Ja. Ja. En Hofsteen Gerolde die heeft er ook heel veel voor gedaan om het te doen slagen. Fantastisch, echt waar. We gaan op naar de volgende 5 jaar, als alles een beetje mee zit. We hebben nou een beetje tegenslag met Jan en dat soort dingen. Maar ik bedoel, wat ziekte betreft, laat ik het zo stellen, gezondheidsproblemen. Maar ik bedoel, verder is er geen vuiltje aan de lucht en dat wordt allemaal weer opgeknapt en opgelapt. En daar gaan we echt nog wel weer 5 jaar mee, hoor. Want nu willen ook een heerlijke nieuwe single samen met Lucas en Gea. Ja. Ja, een hartstikke leuk walsje is dat. Echt een nummer wat in de kroegen denk ik ook heel goed zal doen. Dus we wachten wel af hoe het verder afloopt. En ik denk ook op grote piratenfeesten dat hij het heel goed zal doen. Ja. En ook op een bruiloft, want het maakt niet uit. Het is gewoon echt een dikke meezinger.